Goedenavond, welkom bij het Jaar van de Vlinder. Een serie debatten, gesprekken over Zuid-Limburg dit seizoen. Een initiatief van L1, van de Limburgse kranten en van de ontwikkelingsmaatschappij Parkstad Limburg. Vandaag gaan we praten over Gemmelet Campus, het hele slimme industriegebied dat vroeger volledig van DSM was. Nu zit DSM er nog steeds, maar DSM is veel kleiner geworden. Er zitten 100 bedrijven omheen op 800 hectare. En samen met onderzoeks- en onderwijsinstellingen is er sprake van een campus, Gemmelet Campus. En dat roept de vraag op of Limburg wel genoeg knappe koppen heeft om al die technisch hoogwaardige bedrijven van werknemers te voorzien. Kortom, sluit ons onderwijs wel genoeg aan bij de wensen van Gemmelet. Daarover praat ik met Bert Schroen, faculteitsdirecteur Beta Science and Technology Zuidhogeschool en directeur Pejman Javdan van Stami Carbon. Ooit een onderdeel van DSM. Klopt. Inmiddels staat u op eigen benen, maar met die eigen benen staat u wel metershoog in de kunstpoep, als ik het even plastisch mag uitdrukken. Want wat doet u precies? Het is kunstmest in feite. Okay. En het is, wat wij verkopen is eigenlijk alleen maar kennis. Wij verkopen kennis om kunstmestfabrieken te kunnen bouwen. Wij ontwerpen die kunstmestfabrieken wereldwijd. We zijn marktleider, wereldmarktleider, 50% marktaandeel. Dus marktleider in fabrieken bouwen of marktleider in kunstmest produceren? Marktleider in ontwerpen van fabrieken. Dus eigenlijk van alle, er staan in de wereld iets van 470 fabrieken die ureum produceren. En van deze 470 zijn 250 met onze technologie gebouwd. En dat is de basis van kunststof? En dat is de basis voor kunstmest. Kunstmest, sorry. En kunstmest moet je bekijken, als er geen kunstmest zou zijn, dan zouden 40% van de wereld niks te eten hebben. Nee, want alles zo groeit belangrijk meer is en het. groeit beter. En zo belangrijk is het, ja. Daar ligt zo'n fabriek, hè? Is een voorbeeld van een ontwerp van zo'n fabriek. En dan kun je zien hoe dat ongeveer eruit ziet. Het is een ureumfabriek zoals we dat ontwerpen. En het is natuurlijk, komt er veel meer bij te kijken. Dit is alleen één voorbeeld om te laten zien hoe dat eruit ziet, uiterlijk. Het gaat vooral om de thermodynamica die erachter zit. En het ontwerp die wij maken, maakt het mogelijk voor onze klanten om de fabriek te bouwen. En wie ontwerpt dat? Wij. Mensen in Stami Carbon. Dat is 100 medewerkers die gezamenlijk eigenlijk dit werk doen. Oké. Kunt u die mensen leveren die dingen moeten ontwerpen? Dat mag ik zwaar hopen. Het is een hele opgave om voldoende mensen in ieder geval te verleiden om een opleiding te gaan doen. Opleiding in deze sector te gaan doen. En ze zijn heel gevraagd. En dat zie je wel. Kennis is echt noodzakelijk. In deze sector, de sector kunstmest of de sector chemie? Nou, dus de sector chemie, de sector life science, die aan elkaar gelinkt wordt en die ook een beetje om de aandacht vraagt. En dat is ook het spannende hoe zich dat verder ontwikkelt, ook hoe DSM en SABIC daarin zich verder hebben ontwikkeld. En dat maakt het ook voor ons spannend, want uiteindelijk zijn er niet meer kinderen in deze regio dan er zijn. En je moet wel de vraag beleveren. Ja, dus je moet allemaal die kinderen eigenlijk zover krijgen dat ze interesse krijgen in chemie. Hoe doe je dat? Nou, ook nog niet dus alleen in chemie. Want er zal ook een behoefte zijn aan andere technische beroepen. En naast de technische beroepen ook nog wel een hele grote vraag. De bouw, als je dadelijk gaat kijken naar de kant van de technology en de zorgsystemen. Dus het is een hele opgave. Daar staan we als land ook voor. Van 1,7 op de 10 studenten die nu een technische opleiding volgt, zou dat naar 4 op de 10 moeten. Daarvoor is het ook goed dat in ieder geval bij de UM ook een science college gestart is. Waardoor het ook een bredere vraag is die ontstaat. Want dat het een hele opgave is, dat wist ik al. Ik vroeg alleen hoe u denkt die opgave te gaan oplossen. Die zullen we samen moeten oplossen, maar het heeft ook te maken met het beeld wat chemie is. Dat zien we steeds meer aan studenten die vragen. De huidige student vraagt waarom doen we eigenlijk zaken. En als dat het traditionele beeld is wat we altijd hebben overgeleverd, dan verleiden we daar geen mensen in om dat te gaan doen. Dus waarom welke materialen maken we dan? Op uw iPad, daar zit een coating. En dat zijn de dingen waarom studenten verleid moeten worden. Waarom wil ik leren wat daar voor een coating op zit? En die kabeltjes die hier aan zitten, hebben we al gehoord, die komen echt rechtstreeks uit Geleen. Dat spul waar dat van gemaakt wordt. En u denkt dat als kinderen dat weten, dan denken ze van, hé. Je ziet steeds meer als studenten, leerlingen weten waarom dat er dingen gebeuren, dan kiezen ze er ook voor. Ja, want dat woord, dat doet nog heel erg, denk ik, chemie aan de situatie van 30, 40, 50 jaar geleden. Terwijl het vak, of de industrie, heel anders is geworden. Absoluut. En dus, er blijft nog altijd heel veel innovatie in zitten. Wij zijn een bedrijf die ontzettend veel werken aan innovatie. We blijven ontwikkelen aan verlaging van investeringskosten. We blijven ontwikkelen aan verlaging van energieverbruik.
En dat alles bij elkaar betekent dat wij bijvoorbeeld vorig jaar 20 nieuwe patentfamilies hebben aangevraagd, die wereldwijd leidt tot 150 patenten. En dat betekent dus ook dat we nieuwe generatie mensen inderdaad nodig hebben die die innovatie ons helpen vorm te geven. Want hoeveel van die mensen heeft u concreet in Limburg nu bijvoorbeeld komend jaar nodig? Wij hebben de afgelopen 3 jaar 50 mensen aangenomen in Stami Carbon. En we verwachten eigenlijk de komende 3 jaar nog eens 50 mensen aan te nemen. En zijn die er? Je zet een advertentie in de krant en ze komen? Het is niet eenvoudig om mensen te vinden. Dat heeft ook Dus mee te maken. Niet nou, het lukt wel. En het heeft ermee te maken dat we ook niet alleen in Limburg werven, maar zeker in Nederland, maar ook internationaal. En dat heeft er ook weer mee te maken dat onze business is sowieso internationaal. Het is ook goed om mensen te hebben in ons bedrijf die van verschillende achtergronden komen. Want u moet in verschillende landen leveren en handel maken. We werken in 80 landen wereldwijd. En dat betekent dus ook voor ons dat we belangrijk vinden om mensen van alle achtergronden en alle culturen bij ons bedrijf te hebben. Maar toch, even van die 50 die u er volgend jaar nodig heeft, hoeveel denkt u er met een advertentie in de krant te gaan werven? Nou, het is de komende 3 jaar die we 50 mensen nodig hebben. En het is niet alleen een advertentie die de mensen werft. Nee, dat het snap is ik. Veel meer werk om dat te doen. Maar worden die 50 opgevuld of is dat zo lastig? Nee, dat wordt opgevuld. Dat wordt opgevuld. Ja. Okay. Het is een kwestie van werk van maken om ze te werven. Okay. U wordt kritisch gevolgd daar op die campus, onder andere door de NSI-groep, de Netwerk Sociale Innovatiegroep, met allemaal wijze mannen, knappe koppen erin. Die kijken wat daar gebeurt en die daar heldere ideeën bij hebben. En een van die mensen, meneer Jongbloed, staat op dit moment bij mijn krantencollega Kim Noach. U bent lid van de Netwerk Innovatiegroep. Kunt u kort uitleggen wie jullie zijn en wat jullie precies doen? Nou, elke universiteit in Nederland probeert iets te doen voor de regio waar die in zit. En dat doet ook de Universiteit Maastricht. In de faculteit Economie zit een groep wetenschappers die zich bezighouden met thema's die in deze regio spelen. En die proberen wetenschap dienstbaar te maken. En op welke manier kunt u, wat we zojuist hoorden in het debat, bijdragen aan het bijvoorbeeld leveren van potentiële werknemers? Nou, ik denk dat wij vooral moeten proberen om een beetje realiteitszin te krijgen rondom wat er in Zuid-Limburg speelt. En natuurlijk is het dan heel belangrijk dat er mensen een kans krijgen om in die innovatie van de industrie, om zich daarin te vestigen. En je hoopt dat dat inderdaad spin-off heeft, dat er op elke, zeg maar, intelligente medewerker, high potential, dat daar een aantal andere mensen ook een baan vindt. Maar de werkelijkheid van Zuid-Limburg is dat hier elk jaar weer een kleine 5000 kinderen worden geboren. Het worden er wel steeds minder, dat is een apart probleem. Maar van die 5000 is niet helder of die allemaal ook wel de kans krijgen om zich te ontwikkelen naar het talent dat ze hebben. En wij proberen onder andere om in beeld te brengen welke talentreserves er in Zuid-Limburg ontstaan, blijven liggen. Dat gebeurt overal in de wereld wel, dat het talent niet tot ontplooiing komt, maar je kunt dat in een situatie van krimp moeilijk hebben. En het ontstaat vooral in situaties van armoede. En er zijn in Limburg meer kinderen die opgroeien in armoede dan je op het eerste oog zou denken. En dat betekent dat hun onderwijskansen zwakker zijn dan die van anderen. In deze stad bijvoorbeeld wonen 2 van de 3 leerlingen in dat wat het CBS een armoedegebied noemt. En als je in dat armoedegebied leeft, is de kans dat je ooit een HAVO-VWO-advies krijgt maar half zo groot dan wanneer je in een ander deel van deze stad leeft. Dus die kinderen zullen nooit bij Stami Carbon eindigen, zegt u dan? Nou, nooit. Je hoopt dat ze dat wel kunnen en dat je dat nou juist bereikt door erop te attenderen dat ze er zijn, dat ze het talent hebben en dat ze moeten worden opgepakt. En die discussie voert u ook met Gemmelot en met de bedrijven daar? Er vinden onderzoeken plaats vanuit NSI, ook bij Gemmelot. Het eerste wat wij moeten doen is ons concentreren op wat er gebeurt in het funderend onderwijs. Dus bij peuters, bij kleuters, bij basisscholen. Want daar wordt voorbereid
met welke bagage leerlingen aan het voortgezet onderwijs beginnen. En daar zitten forse reserves in Limburg en daar kan aan gewerkt worden. En welke verantwoordelijkheid heeft Gemmelot bijvoorbeeld hierin? Op welke manier kunnen ze bijdragen? Nou ja, je zou je ook de vraag kunnen stellen, behalve dat je iets ontwikkelt waardoor je mensen van buitenaf aantrekt. In hoeverre je dingen zo kan organiseren dat je ook iets te bieden hebt voor de samenleving die er is. Er zijn mensen met een bepaald opleidingsniveau en die moeten aan het werk blijven. Er zijn mensen die worden afgeleverd door het onderwijs, die hebben nog 40, 50 jaar te gaan. En je zult die mensen banen moeten bieden, perspectieven moeten bieden. En niet, ik weet niet op welke manier dat Gemmelot dat kan doen. Maar ik denk dat dat wel gedachten zijn die ook door hun achterhoofd moeten spelen. Want zijn er concrete plannen? Is het wel mogelijk? Nou, het eerste wat je moet doen is denk ik het bewustzijn creëren van dit is de bevolking die je hebt. Daar zit een bepaalde ongelijkheidsverdeling in. En als je daar onvoldoende attent op bent, dan gaat er heel veel talent verloren. En de beste manier om dat te doen is om de betrokken scholen te informeren over wat ze op dit moment leveren en welke verbeteringsmogelijkheden daarin zitten. Dat is wat wij doen. Oké, dank u wel.